Zware wateroverlast door piekbuien in Limburg, maar ook op andere plaatsen in Nederland was het goed raak. Toen ik deze beelden zag, dacht ik, wat ontzettend erg voor deze mensen. Maar ik dacht ook, wat zonde dat dat water wegstroomt. Mijn naam is Twan van Hagen, landschapsarchitect en duurzaamheidsdeskundige. Kunnen we het water niet opslaan en gelijktijdig de wateroverlast voorkomen? Toen ik een tijdje geleden hier op deze plek stond, bedacht ik mijn concept. Mijn concept is kortweg een slimme, verticale, groene waterbuffer die piekbuien afvangt, oftewel de verticale regentuin. Op plekken zoals deze los je dat zware wateroverlastprobleem alleen maar op met nieuwe riolering, met alle hoge kosten van dien. Met verticale regentuinen doe je dat voor 1/3 van de kosten. Ik zie het voor me, allemaal verticale regentuinen die samen een smart watergrid vormen. Ze reageren slim op weersverwachtingen en zorgen voor een optimale buffering doordat ze met elkaar communiceren. Het is mijn droom om steden te vergroenen en het wateroverlastprobleem definitief de wereld uit te helpen. Ik zoek enthousiaste partijen die samen met mij de verticale tuin willen realiseren. Ik hoop u straks te zien aan mijn versnellingstafel.